Het is nu 9 uur of zo, jongens. Hier in Sunderland binnen verder al festiviteiten. Daar ergens. Nou, mooi deze lijnen binnen we er bijna klaar voor. En dan kunnen we gewoon ontracen. Komt helemaal goed. De wedstrijd is begonnen. Daar is het startskip. We binnen hoe de lijn in. Het is 12 uur, 's nachts. Het is het einde van mijn wacht. Ik ga zo sliepen. Om een uur of 2 denk ik 3 vannacht. Dan gaan we stag en dan moet ik weer uit. Ik ga correct even doucht. Dit is de cabin waar ik sliep. Ik sliep hier mooi 3 oren meestal. Ik sliep hier mooi 4 uren. En aan deze kant hebben we de douche. Nou. Het leuke van douchen is op een boot, als het een beetje scheef is, dan rint al het water naar één kant. Dus ik ga nog even wat te dwan. Dus dat is echt iets dat haast alleen nog op een boot. Het is nog door de Maas. Er binnen nog een hoop mensen aan het sliepen en dat kan ik even zien later. Hier sliepen de trainees. Er kunnen 8 mensen in een hangmat sliepen. En dan hebben we nog 33 mensen in een bunk. Wat is er aan het doen dan? Ik ben het houtwerk aan het olieën. Want we moeten, terwijl we aan boord binnen, het hele schip goed worden. En dit hout droeg het uit, dus dan doen we er wat olie op, elke week ongeveer. Dan ziet het er mooi uit. Als we in Esbjerg komen, dan moet uw schip wel de mooiste van alle scheepmessen. Dat is de bedoeling. Dit rode stipje, daar zijn wij. Als ik een beetje verder uitzoom, hier zijn we begonnen bij Sunderland. We moeten daar naartoe. Hier, het finishvlaggetje hebben we in de kaart gezet. Daar is de finish bij Esbjerg. Het is de laatste dag van de race. Om 2 uur van een beetje dan moeten we finishen. De finish die is wat inkort. De finish is op zee. Net alle schepen die kunnen bij de finishlijn komen, maar we moeten wel op tijd in Esbjerg wezen. Want er binnen we daytrips en orenactiviteiten. Daarom hebben we een finish op zee. We krijgen binnen nu en een jaloeren een nieuwe stand binnen. En ik ben heel benieuwd hoe vier we nou binnen. We zijn in Juster plaats 4. Hier Juster plaats 11. En misschien binnen we nou wel wat rijden. Of 4 of zo.